kwam vanuit Peru naar Engeland. Familie Brown ging plat voor de immigrant. In de Windsor Gardens sfeer voelt hij zich echt een hele heer. Een nieuw leven voor een ondernemende beer. Bij problemen is hij een hulp, een handige knecht. En alles komt weer op zijn pootjes terecht. Bekijk de wereld op zijn eigen manier. Wat hij ook doet, hij heeft in alles plezier. Hij is aardig, heeft fatsoen en wil alles zo goed doen. Maar hij werkt zich in de nesten telkens weer. Is te nieuwsgierig keer op keer, maar al gaat het fout, toch wil hij meer. Want Paddington is een bijzondere beer. Ik ben Beertje Paddington. Goedemorgen, Paddington. Goedemorgen, Judy. Wat ben je aan het doen? Weet je nog dat ik heb meegedaan aan die wedstrijd op de radio? Nou, de winnaar zou vandaag bericht krijgen met de post van vanochtend. Kom, kom, Paddington. Er komen nog wel meer wedstrijden. Wat is dit? Een brief geadresseerd aan Paddington Brown. Beste meneer Brown, omdat u het goede antwoord gaf dat Lima de hoofdstad van Peru is, heeft u kaartjes gewonnen voor de première van Geen Dochter van Mij met Sir Cilly Bloom. Een toneelstuk! Sir Cilly Bloom, die heb ik voor het laatst op het toneel gezien toen ik nog op school zat. Oh, hij was zo'n knappe man. Was is het juiste woord. Het is nu een grote oude brombeer. Brombeer? Hij lijkt wel een beetje op mijn oom in Donker Peru. Veel te weinig kaas. Hoe moet ik in hemelsnaam een tekst onthouden met zo'n muishapje? Misschien moeten we de tekst nog één keer doornemen, Sir Cilly. Uw eerste zin is... Mijn dochter moet nog terugkomen. Oh, ik haat premières. Ik had zelfs foto's van theaters gezien, maar ik was nog nooit binnen geweest. Ik kon bijna niet wachten om het podium te zien. Maar ik moest nog even mijn geduld bewaren. Dit is veel beter. Gelukkig hebben beren goede ogen. Je kunt die toneelkijker gebruiken. Die kost maar 20 pence. 20 pence voor een toneelkijker is heel goedkoop. Ook handig om thuis televisie mee te kijken. Je mag hem niet houden. Je moet hem terugleggen als je weggaat. Wat? Shhh. Maar 20 pence, mijn boterham met... Oh. Marmelade. Mijn boterham, dochter. Mijn dochter moet nog terugkomen. Haar moeder zal diep bedroefd zijn. Marmelade. Marmelade zal diep bedroefd zijn. Haar moeder zal diep bedroefd zijn. Geef niet, ik heb er nog één. Oh, vader, laat me alsjeblieft blijven. Laat me alsjeblieft blijven. Nee. Nee. Sir Cilly zet zijn dochter zomaar op straat. Hij negeert mijn vurige blik. Misschien omdat ik een toneelkijker gebruik. Uit mijn ogen. Ik wil je nooit meer. Maak je geen zorgen, Judy. Jouw vader zal jou nooit zo behandelen. Er zat maar één ding op. Ik moest die man vertellen dat het niet de schuld van zijn dochter was. Ze had gewoon een foutje gemaakt. En deze beer weet alles van fouten maken. Oh, vader. Wacht maar, juffrouw Bloem. Ik zal wel met uw vader gaan praten. Mijn vader? Oh, je bedoelt Sir Cilly. Aan het eind van deze acte gaat hij af. Oh, waarom word ik gedwongen om dit te doen? Er moet een manier zijn om de situatie te veranderen. Maar zij, mijn enige dochter, heeft de familienaam door het slijk gehaald. Ik wacht tot Sir Cilly het toneel afkomt en dan zal ik hem... Mijn tekst! Ik heb met mijn dochter gebroken.
Mogen haar ziel voor eeuwig rondspoken. Wat doet Paddington daar op Sir Cilly's bed? Ik heb met mijn dochter gebroken. Mogen haar ziel voor eeuwig rondspoken. Huh? U bent een nare man. En u zou... Een geest. Een geest? Waar? Hoor niet toch weer over. Het is onvoorstelbaar. Er staat niks over een geest in de tekst. De geest. Ik ben geen geest. Ik ben Paddington Brown. En u bent een harteloze vader die niet eens naar zijn eigen dochter wil luisteren. U zou bij de familie Brown moeten gaan wonen. Ze namen mij in huis en ik kom helemaal uit donker Peru. Wat is er zo leuk? Begrijp je dan niet, schat? Paddington gelooft werkelijk dat je mij zonder een cent op zak het huis uitzet. Wat dus bewijst dat je een heel groot acteur bent. Ja, natuurlijk. Een begrijpelijk misverstand. Zeker van zo'n intelligente en beschaafd uitziende beer. Weet je, lieverd, we doen maar alsof. Maar ik zal me de dappere beer die me wilde verdedigen altijd blijven herinneren. Sir Cilly, wat dacht u van... Neem me niet kwalijk, Sir Cilly, maar Paddington kan soms een beetje overdrijven. We gaan weg, zodat u verder kunt met het stuk. Onzin! We hebben besloten dat we een geest nodig hebben en deze jonge beer is een geboren acteur. Ik ben nog nooit van mijn leven zo bang geweest. O, vader, hoe kan ik u ooit bedanken? Bedank mij niet, bedank de geest. De geest! Dames en heren, ik wil u voorstellen aan iemand die mij herinnerde aan de kracht van het theater. En me zo liet schrikken dat ik al mijn teksten weer wist. Ha. Paddington Brown. Wat ben ik dol op premières. En ik ben ook dol op premières, Tante Lucie. Sir Cilly gaf me ook nog deze foto met handtekening. Voor Paddington van een oude brombeer aan een reuzenbeer. Oh, Paddington, mi urso magnifico.